Hier een andere som. Ik heb een parallelogram hier getekend. En als ik kijk naar die parallelogram, dan heet hij OABC. Vector OA, of die zijde hier OA, dat is vector A. Vector OC, dat heet dan, of zijde OC heet vector C. Ja? Nu wordt er aan jou gevraagd, teken deze vector, vector 2 maal A plus C. Nou, jij kijkt. Als ik kijk naar vector A, dan bestaat vector A uit de breedte van twee hokjes. Dus dan moet ik alvast kijken, oké. Als ik 2 maal A moet berekenen, dan heb ik dan 2 maal deze lengte nodig. Dat is gelijk aan 1, 2. Ja? En als ik dat al heb, dan heb ik dan alvast 2 keren vector A getekend. Ja? 1 keer vector A en nog een keer vector A. Ik moet erbij optellen vector C. En vector C gaat die kant op. Ja? En hij is gelijk aan 1 diagonaal van een hokje. Dus wanneer ik hier ben, dan ga ik dan ook 1 diagonaal naar dat andere hokje daar. En dan heb ik dan 1 keer vector C getekend. Nou, als ik het beginpunt en het eindpunt van deze twee vectoren verbind met elkaar. Hier ben ik begonnen. En daar ben ik dan geëindigd. Ja? Dan noem ik dan deze vector hier zo vector 2a plus vector c. Als er bijvoorbeeld wordt gevraagd teken negatief a plus 2 keer vector c. Wat doe ik dan? Ik ga hier aan deze kant beginnen. En ik moet de tegengestelde richting op. Nou, waarom? Ik heb hier zo positief a. Positief a is naar die kant op. Maar ik heb hier voor vector a een min teken. Dus dat wil zeggen, ik moet de tegengestelde richting op. Dus ik moet naar die kant gaan. Dus ik begin hier en dan ga ik dan 2 hokjes verder. Dan heb ik daar negatief vector a getekend. Nou, ik ben hier gestopt en ik moet dan 2 keer vector C tekenen. 2 keer vector C, dat wil zeggen 2 diagonalen van een hokje. 1, 2. En dan ben ik daar geëindigd. En dit hier is 2 keer vector C. Nou, het beginpunt en het eindpunt ga ik met elkaar verbinden. Hier naar die kant. En deze vector hier, dat is negatief A plus 2 keer vector C. Ja? Hoe kan deze vraag gesteld worden op de repetitie? Ik zou je kunnen vragen welke van die tekeningen geeft deze vector aan 2a plus c. En dan heb ik er bijvoorbeeld 4 tekeningen en die begintekening. En dan moet jij kunnen kijken, zeg, oh, dit is die basistekening. Ik moet hebben 2a. A is gelijk aan 2 hokjes. Nou, dan ga ik kijken, oké, ik heb hier zo a. Maar ik heb 2a nodig, dus dan kan ik kijken van, oké, hier heb ik geen 2a, dus dat wil zeggen, deze tekening is alvast fout. En dan kijk ik van, oh, hier heb ik 2a, want hij is naar die kant gericht, hij is ook op positief gericht. Dus dan kijk ik alvast naar dit stukje. Verder moet ik hebben plus c. Nou, deze geeft me 2c, want ik heb 2 diagonalen van een hokje. En deze geeft me 1c, dus 1 diagonaal van een hokje. Dus dat wil zeggen van, oh, als ik kijk naar deze tekening, dan geeft deze tekening me deze vector aan. Ja, dus dan zijn alle andere 3 dan fout. Op die manier ga je dan zo'n som maken. Ja, er gaat wel niet aangegeven worden negatief a en 2c. Jij moet kijken naar de pijltjes, hoe ze gericht zijn. In dit geval is mijn kop van mijn pijl naar die kant gericht. Dus dat wil zeggen, ik ben in de tegengestelde richting gericht. Dus ik heb een negatieve vector. Ja? Goed. En dan gaan we nu over naar afhankelijkheid. Nou, als ik kijk naar deze tekening, dan zie ik dat die vectoren, ik heb hier 2a en ik heb hier negatief a, ze liggen beide in de horizontale richting. Ja? Deze vectoren, omdat ze in de horizontale richting liggen, dan zijn ze afhankelijk. Het verschil is dat die ene langer is en die andere is korter of hij kan ook tegengesteld zijn. Kijk ik naar deze vector die ik hier heb, heb ik hier zo vector a. En hier ook vector a. Maar deze is in de positieve richting en deze is in de tegengestelde richting.
Maar ze zijn nog steeds afhankelijk, want ze liggen beide nog horizontaal. Kijk ik naar deze vector hier, vector 2c en vector c, beide gaan die kant op. Ze zijn beide een diagonaal van een vierkant. Alleen is deze langer en deze korter. Dus deze twee vectoren zijn ook afhankelijk. Kijk ik naar die paarse vector hier en die andere paarse daar. Nou, deze gaat zo schuin en deze gaat zo. Dus ik zie van, oh, deze twee vectoren zijn onafhankelijk. Ja? Ze hebben niet dezelfde richting. Kijk ik ook naar deze vector hier, 2a en c. C gaat die kant op en 2a gaat die kant op. Deze twee vectoren zijn ook onafhankelijk. Ja? En dan gaan we zo meteen zien hoe we onafhankelijkheid kunnen bepalen.